The Falklands. Tie office. Hanoi tie van moeilijk. Tie big. Tie office. Tie office, yeah. Hey. Sure. Leave out. Sen maar Hanoi hè. Yeah, sure. Coach van doen. Yeah. Tie office. Leave out. Yeah. I guess Dat was vaak when ja, coach Hanoi is. Sure. I can't you. Gaan zijn jou is het. Hij is ook tegen mij vrij. I mean, touching I guess Yemen should tell a whoa. Ja, maar. I guess Amar Hey, tank a whoa. hey. I guess Norsen Jeek a whoa. Hey, A Ria Gundui. hey, As in Gurushu a Peachpan. hey, hey. A Hikamach as in Dui. Ganamar. Dat zijn kerst. I guess Jeek get in Duvella. Hey, As Gus Peachpan. hey. A Likas a Mach Stu as an Amar. Oh, kerst. Je shouldn't, nou maar shouldn't. Sam, zo go, Sam. Hij is volle China gehappig in de Noord. Hey, oh, zeg. Hey. Ja, maar shouldn't do big. Did all of us up there? All of us up there. Ja. Kijk, en je kunt, en als je goes, maar goes, zeg ik naast. Oh, gaan maar goes, well, I'm a kitchen horse and I own and it's the wel, zeg ik mooi afgewel. Ja. Sen je gaan wat dan gaan voeren als een hoog. Het zeg ik. Han je veel stijp ik uit Dogan Bush. Chesh me en een jouw han je een goed je. Arun. Ah, Arun. Arun. Ja. Ach, ja, en mijn kruidje, han je dik tijdig met uitje voer aan naar topers. Het herringen uitje stuurt het huis. Wil je posten? Han je is geroof. Savi, maar Harry. Johansson nach B. Ja, hij walkt het daar. Oh, Hij maakt een schee, hij maakt elkaar horen. Nee, dat was in daar. Ach, en ja, dat patter kunt de juistje moren. Ja, oh, well. En dan zou je hem een beetje.